En dat zei u vanavond eigenlijk weer. Baudet zegt, ja, dit is gewoon, ik ben een onafhankelijk politicus. Dit is gewoon mijn mening. Punt. Hij is lid van de Tweede Kamer. Dus hij mag daar ook zeggen wat hij wil. De vrijheid van meningsuiting geldt ook. Ja. Maar hij stelt een vraag. Hè? En de vraag bestaat eruit, vindt u ook niet dat het niet Rusland is dat de Oekraïne bedreigt, maar eigenlijk de NAVO en het Westen dat Oekraïne gebruikt als vanzelfstaat? Dat is wat Baudet daar zegt. En dat is wat het Kremlin zegt. En dat is de constatering die ik doe. Met andere woorden, daarmee is hij eigenlijk een verlengstuk geworden van Poetin. Ja.